zie ik een hele sterke bikkel. Dat is echt iets om trots op te zijn, dat dit mijn dochter is. Goedemorgen, wie zijn jullie? Hey Zoe. En wie is dat? Je moeder, hè? Jij bent moeder van een dochter met een spierziekte. Ja. Hoe is dat? Mooi, maar ook pittig natuurlijk. En we weten niet welke spierziekte Zoe heeft. Dus ja, dat is onzeker. Dus daarom zijn die onderzoeken zo belangrijk. Nou heeft ze wel een gouden vriendin, Maud. Die is bijna 19 en die is bezig met de scholing in het Erasmus MC. En dan kunnen de dames samen op pad. En die is speciaal voor jou de opleiding tot verpleegkundige gaan doen. Ja, Wat wil jij zeggen dan tegen Maud? Ik hou heel veel van je. Ja, die meiden zijn goud waard, hè? Zie jij als je naar Zoe kijkt? Dan ben ik trots. Dan zie ik een hele sterke bikkel. En dat is echt iets om trots op te zijn, dat dit mijn dochter is.